Oh ja, dat was ik vergeten. Dat was ik vergeten, mama. We moeten kijken. Is dat je moeder? Is dat je moeder? Ja, dat is mijn moeder. Ik wil wel niet zeggen dat je moeder is. Nee? Ja, van Eva. Oh. Ja, ik vind dat mijn moeder zeggen, hè? Oh, ja hoor. Eva is mijn moeder. Ja, ja, echt wel. Dat is uit de jury. Ja. Ik weet niet wel. Ik heb gewoon gedaan. Ik dacht, Eva is mijn moeder. Ja. Oh, dat is mijn dochter die daar staat. Ja. Ik wil wel niet zeggen over elkaar. Nee? Heel mooi die glitters in mama. Hè? Glitters in haar, wat is heeft. Ja. Echt mooi. Ja. Ik doe wel hoor. Ik nou doen. Heel lang. Meer oefenen hè? Ja. Meer oefenen hè? Meer oefenen. Meer paardjes af. Kijk oefenen. Eva wil wel, hè? Ja hoor. Ja, nou even opletten hoor. Jawel. Ik doe wel hoor. Zeg,